Ik ben op weg naar de wereldberoemde choreograaf Hans van Manen en ik ga samen met hem naar de première van Romeo et Juliette bij Nationale Opera en Ballet. En daarin danst de hoofdrol Igoné de Jong, zijn muze en de vrouw met wie hij zo ontzettend vaak heeft samengewerkt. En Igoné die staat nu in een hele moderne versie van dat ballet, op blote voeten nog wel. Dus ik ben erg benieuwd wat Hans van Manen daarvan gaat vinden. Ik ben er, kom naar beneden. Ja. Strak in het pak. Hallo. Ja, dat moet dan, hè? Ja, dat moet dan? Doe, ja. Doe je dat niet graag dan? Ja, dat doe ik altijd. Oké, okay, ja. Het is voor de goede zaak, Igoné. Ja. Op Igoné dan? Op Igoné, bijvoorbeeld. Ja. En op James Stout natuurlijk. Ja, ook haar counterpart. Je zegt Igoné altijd met een G. Igoné. Ja. Ik zeg altijd Igoné, ja. Ik vind dat mooi met een G. En dan, ja. En dan heel goed. Ja, nu. Ja. Wanneer heb je haar voor het eerst ontmoet? Ze is al zo lang bij het Nationaal Ballet. En nou, ze werd beter en beter en beter. En op een gegeven moment was ze zelfs zo goed dat ik dacht, daar wil ik wel iets mee. En dat heb je toen kenbaar gemaakt aan haar? Nee, ik heb haar gewoon gecast. Oh ja? Ja, en nou, dat cast er geloof ik al een jaar of 10 zo ondertussen. Misschien nog wel langer. En ze is dus mijn, tot nu toe mijn laatste muze. Ja, muze. Ja. Ja, zo heet dat. En dat zeg ik alleen maar omdat iedereen haar zo noemt. En wat moet ik in dit verband onder een muze verstaan? In relatie tot jou? Dat iemand is die, waar je ongelooflijk graag mee werkt. Die heel erg goed is. Jou enorm goed gebruikt. Waar je ook persoonlijk iets mee hebt. Het worden altijd vrienden. En zij is ook een danseres, dat is zo geweldig van haar. Die neemt risico's, weet je wel. Dus als je risico's neemt, dan zie je wat als je maakt. Hè? Dan weet je meteen of je het goed doet of niet goed doet. Ze heeft natuurlijk met meer choreografen gewerkt, Igoné. Maar ze zei, in de balletten van Hans komt toch wel het beste tot mijn recht. Als zij dat vindt, dan is dat een leuk compliment. Maar ik begrijp haar ook erg goed. Ja. Ja, hoe komt dat je er zo goed begrijpt? Ja, dat heeft te maken met dat je zo lang met elkaar werkt. En zo alle troep van elkaar kent. En ja, dat maakt het zo persoonlijk. En dan leer je elkaar kennen. Dat neemt niet weg dat hoe goed je elkaar ook leert kennen. Dat als je weer aan een nieuw ballet begint, begin je helemaal opnieuw. Alsof je nooit iets gemaakt hebt. Is het echt alsof je nooit iets gemaakt hebt? Ja, iedere keer weer. Je moet je maar voorstellen, weet je, je komt zo zaal. Nou ja, dat maakt ook. Wat heb je dan? Dat hier dat zal ook ik, niet. Zal ik alsnog wat bijschrijven? Nee, dat hoort erbij. Dat hoort erbij. Nee, en ik ben amper nat. En dat kan me ook niet schelen ook. Ben je altijd eerlijk tegen haar? Ja, altijd. Ja. Het is reuze makkelijk om tegen haar eerlijk te zijn. Ja, hoezo? Nou ja, je hoeft je nooit zorgen te maken met wat je zegt, ja. Ze danst nog steeds op topniveau, gaat zelfs iets heel nieuws aan vanavond. Ja. Maar onherroepelijk is natuurlijk zo dat ze over een tijdje niet meer op dit niveau kan blijven dansen. Wat voor fase is dat eigenlijk, denk jij, voor haar nu? Zij is absoluut verknocht aan de danskunst. Ze is nu 36, die kan voor mij heel lang door dansen. Ik zou je een leuke anekdote vertellen. Ze had met Ted Branson, haar directeur, een gesprek. En zij zei tegen Ted, nou, dat ze graag dit en wat. Misschien moesten we ophouden met dansen. Enfin, zo'n heel verhaal, weet je wel. En toen zei Ted, nou, ik vind het geweldig dat je dat zegt. Weet je wat je doet? Kom over 5 jaar maar terug. Ik was van de trap gevallen, die week. Oh. Je loopt heel snel. Echt? Ja, het is zo'n lichte dribbel. Goedenavond. Kunnen we één keer deze goed kijken? Ja. Meneer Van Manen? Ja. Kan ik een plezier hebben? Igoné, je komt er niet onderuit. Ja. Dag, lieve schat. Fijn dat je er bent. Ja, natuurlijk, ja. Oké, schat. Ik wens je een enorm succes, ja, hè? Dank. Ja, dank. Veel plezier. Je zit een scheiding in het midden. Ja. Ja, heel prachtig. Dat is heel vrij nieuw voor mij, hè? Is wat anders. Ja, is wat anders, ja. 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 Oké, schat. Nou, tot straks, hè? Ja, we zien elkaar nog even de afloop. Ja, ja, ja. Als jij bij de koning bent geweest, dan komen we nog even terug. Ja. En dan loop je er even uit en dan drinken we wat. Ja.